Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct here. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense. Yes. Terwijl Sanfaya Dose, ik kom mooi aan je studio vanuit Ramgolamweg. We hebben een mooi studio die tapuna midweek die de ook bakana. En tussen we libi 3 maart 2021, 12 minuten na 1 uur, en aan konde. En hoe jij na Kintaki live aan bagi die de bakana baka. Tapa FM 99.7. Dat is zeker die Big City Paramaribo, de randdistricten. En natuurlijk online de mij volgen ook toe internationaal. Tama biotaken. We balen odi. En natuurlijk ook toe via tv, maar dan aan je herhalen dit op 8.5. We balen deze maar voor de Libaini, Kopenhagen, Saramaka, Nikeri, Quarantine. Want dan hebben we spelen landelijk goed dit toch, op tv en natuurlijk we balen deze sama ook toen als je voor mij wina een mooi studio, Kortika, Populari Kortika. Ai boy, maar goed, we groet alla sama. Hoe jij yakin daki en dire baka we de actualiteit, we de san die EP aini akonde sana en zo nu en dan gaan we ook over de grens voor de zij passado ze voor bekijk dat die ook toe. En dan ik is wel een dringend gesprek ja, ik heb je samen ja oké nee. Want ik begrijp dat je no zolang we pas dan jij niet kind dat je toch man dus hoor eens pa even maar ik heb ook qua studio even. Maar zij bel me sabi. Alles aan dit tap order dus je kan komen. Oké, goed. Zo heb ik het idee. En ja, Kintaki. Is dit meken taki die zie. Wat mooi gesprek verhaal bij Abi overigens. En Bikito voor CBB. En omdat ik eerlijk. Als maar die sabi en woko en bien adi tapa juiste pees ja woko jij doe en we zien die veranderingen al naar een centraal bureau voor burgerzaken, dat is CBB. En hoe breed die aan denk je hoe breed die aan de verandering zo'n beetje die jij kon aan en even die aan, het is niet makkelijk, je de kagi en natuurlijk de kagi je kon aan soso, je moet wat ermee doen en samen in het team hij probeert voor deze aan dit, maar goed. Hoe je dat is de en hoe denk je dat je adikito de tapa bumpasi voor jij boenen no die CBB because CBB no abi bonere de yes CBB bijna dat je denk je direct kan gaan chaotische markt van zo heb je me niet weet je maar die verbeteringen moeten komen en langzamerhand me denk ik inderdaad ook komt. Vandaag sowieso heb je een gast die zometeen ja, en het heeft alles te maken aan Afro. Want binnenkort volgende week en zo, daarna internationale dag die Afro en vaak genoeg weet dat ja zo aba de vrouw Maaike doet het onder andere de Maitaki en een zekere kwestie voor bijvoorbeeld moorden op vrouwen of huiselijk geweld. In mindere mate je dat huiselijk geweld. Ik kom voor in die zin dat oma picking even mannen maar meer een deel zijn die anders. Dus sowieso rond een dag van vrouw dan worden die zaken besproken. Maar daarnaast ook een positie voor de vrouwen. Want de afgelopen ding was een kleine verandering daarin hoor. Maar
de taki je hebt beroepen pe afrouw na ikisha kans. Ook toe, en bestuurlijke is taki merendeels de druk de vrouwen weg. Maar aan de andere kant kan je ook zeggen, zeker in je onderwijs dan, de vrouw abi zeker een goede voorsprong eigenlijk hier taki. En zo sama, taki kan dit nou een vrouwelijk beroep. Ik weet niet, je kan het niet zo zien, maar dat zijn wel de feiten, zou je zien. Maar natuurlijk moeten we aandacht geven naar de pistolia. Hoe want ik ook toe was het dan actie de AZP, gaan we daarover praten. We gaan ook praten over onderzoek voor SPSB. En vaak genoeg, ademi taki, ik ben heel voorzichtig. Kijk, ik ben nou een man die respecteert democratie. En daarom, daar is er nog meer taki. Mino want taki de man voor NDP, de man moet holy de man voor gelet op de man voor leader, gelet op sa de man doen. Ino want taki de man holy de man voor de man taki next en jako de ja mo. Dan ondersteun je die democratie niet. Maar wanneer we kijken naar Asaku SPSB, ook to know, de man verhoor aan ex-president Bouterse en ja zaak, want Tori taki en zeker, we konden wat doen, want te aliki a advocaat voor Masa Ramsamo, die taki Bouterse die opdracht en jo je a advocaat voor Bouterse die taki no die opdracht Ramsamo, dus dan je die acties even taki, oh what's going on? Je begrijpt, maar natuurlijk het laatste woord ligt aan de rechter bijna, maar die doet onderzoek, die maakt Bouterse die verhoor en het was volgens mij 1,5 uur verhoor, die de verhoor man, die bereken scotos doang ai dai lontu fini voor je saai rol ein. Ja? SPSB Pairamsa money tenminste bewijs dit daarvoor. Maar wat voor werk? Dat je man BD, amabe wokogi NDP en kan de ook toe gilanti. We don't know. Maar dit oli de ook toe wie oluku tide. En natuurlijk als aan van vaccinatie, hoe het hierover, alhoewel om eens maar wel te met aba vaccinatie, die vind ik mensen deze maar voor vaccineren, maar ik weet niet of je een andere uitgang hebt dan voor vaccineren. Natuurlijk, iedereen is maar doen maar op het moment is dat, want laatst nog volgens mij voor India ook is, ik weet niet, een aantal duizenden vaccins en hebben we dat tempo voor dat we gebruiken alle die vaccin, want die hebben een houdbaar bepaalde dingen zijn die bruikbaar, dus omloop wel eens aan de if dat die oormahaling aan het tempo die we doen en ook tot alle persconferentie van minister dan leert dat ons dat even nog voeren tempo op, dan eigenlijk wel hebben we de vaccin go ook toen naar andere buurlanden voor ondersteuning, want toen heb je tempo. Want je begint bij de frontlinies, de mataki de obia frontlinie mensen in de zorgsector, dan denk je ook wat ding school zodat die mensen uit de regering laten zijn. Dus laten we even zien. En daarna de man moet gaan naar de leeftijdsgroepen. Dan heb je mensen boven de 60. Kan de Yabita groepen daaronder tussen 50 en 60, 40. De man kan ja naar Jamin die mode. En je zou niet ook. Dus mine na kina de doen zien. Ja weet allemaal je wil je vaccinatie zijn. Je hebt daar maar bakal die is don wacht die de maar wanneer vaccinatie. En dan heb je misschien die jongeren die misschien nou als laatste aan bod komen hoor. Dat weet ik niet zo precies. Maar we moeten zien. Ik ga gewoon naar mijn gast. Dat naar mevrouw Anunia van mijn neefje Baka. Litani no? Ja, Litani. Meke me op een microfoon ja. Ja, zeg wat. Kom je. Ik voel na a sevi mooi steen je bij Gwenty de afgelopen tijden, want ja, gaan zien je man. Yes. Hey, tak je wat aan jou. Mijn naam is Anunia Litani. Oh, Litani. Yes. Daarvan ik go Anunia.
Ai, gostar sa fenga nem fugado. Ela sabe nem pesi. Angagado. Ok. Kau bijan so tidak ideia so que vamos aqui tronsi e assim eu mas de laatste tijden uno je toen si fufi zeker tapa assim pisi. Kau taki dati porque so que sideline what's going on. Nothing is going on. Ik heb het meer een beetje druk aan school, werk. Ik doe ook heel wat dingen, waardoor ik voorkeur aan dingen die iets belangrijker zijn dan. Maar zij hebben gekeken dat je no belangrijk. Belangrijk wel die me. En ik weet ook dat je niet verdient, dat je gewoon niet verdient. Nee, niet dat ik niet eraan verdien. Ik doe. Kijk, als ik niet zei ik me blij, hoef ik niet eraan te verdienen. Okay. Maar bij mij gaat het meer om dat ik heb maar raken samen en dan eigenlijk dat die dan winnen na pick-up. Snap je? Dus het gaat niet zozeer om het verdienen, het gaat om wat je kan overdragen. Oké, goed, mooi. En ook door iedereen politiekorps, dat is geen geheim. Alazama Sabi. En natuurlijk, iedereen aan taal hoedanigheid. Ja, ik dat ik zo persoonlijk. Ik denk, maar we koppelen een beetje ook toe naar je beroep. In die zin dat je. Terwijl je op dag van de vrouw, dan kijk je ook naar zaken binnen als codekorps. En natuurlijk bepaalde zijn die ook te kort patava voor school doen. Helemaal. Maar koop je zo, ik heb jonku maron oman, teluku izevi, luku ta maron oman, maar ook toe teluku algemeen. Eigenlijk zijn kode jonku man rond die leeftijd. Je ziet echt toekomst die jonku man, eigenlijk sana. Ja, zeker. We zien toekomst die jonku man, eigenlijk sana. En zeiden, omdat Michitaki de laatste tijden voor jonku maron meisjes, ik ga scholen in Sevimo. Waardoor ik wel veel meer kansen zie in de toekomst. Als ik kijk naar mezelf, ik neem altijd een voorbeeld met, ik kan een voorbeeld aan mezelf. Omdat altijd bijvoorbeeld met taki, een meisje aan een ding, het ook een vrouw aan een visie. Toch? Het moet in je zitten, je moet willen, maar je hebt dan ook een groep vrouwen die een beetje achter zijn. En dan zijn het de vrouwen zoals mij persoon die eigenlijk wanneer daarna voor holiday komen afvisie. Toch omdat ik vind, je kan niet achterblijven. If we go, dan gaan we samen. Want ik ben van mening dat wanneer vrouwen elkaar ondersteunen, dat er zeg maar ongelofelijke dingen kunnen gebeuren. Ja. Maar het probleem van de vrouw is de vrouw zelf. Omdat we elkaar niet makkelijk willen ondersteunen. U weet wat het probleem is. Natuurlijk is niet iedereen hetzelfde. Je mag vergelijken alla sama. Maar je ziet het vaak toch? Bijvoorbeeld die vrouwen vechten. Wat niet hoeft. Maar dat komt niet zo vaak voor. Okay. Maar de vrouwen bijvoorbeeld de lobby stay aan de sevi. Mi, ja bi stay aan stay. Mi ook dus stay aan de vrouw. Maar ik doe het op een andere manier. Ik bijvoorbeeld met stay aan een sama. Die moet je de kabata op een bepaald niveau. Bij me one go. Dan kijk ik naar je op. Dan weet ik wel van. Ik wil zijn wat jij bent. Een voorbeeld. Ik heb gewoon met een tante van me ze zeggen. Je wordt wat je ziet. Hortens koffie. Ze heeft al. Bijvoorbeeld de master. En ik heb altijd. Ze werkt bijvoorbeeld bij de bank. En ik heb bijvoorbeeld altijd bij de bank willen werken, omdat dat het is wat ik heb gezien. Maar at the end of it, on the road, ben ik een beetje afgeleid geworden. En toen wilde ik advocaat worden als mijn oom Martin. En toen ben ik weer een beetje afgeleid geworden. En toen zag ik de politie en toen was ik daar. En toen had ik een groep van vrouwen daar. Toen bij Lukutaki een groep van hoofdinspecteurs, waaronder mijn 2 managers, mevrouw Drachman en mevrouw Palentak. En dan, ja, Lukutaki. Zolang je het doet op een bepaald niveau, wil je steeds meer. Toch? Dus aan die end of het ben ik dat geworden. Maar op een gegeven moment heb ik zoiets van, wanneer ik daar ben, wil ik toch eigenlijk het doel bereiken, ze altijd mee bewaren. En dat is advocaat worden. Dat komt ook. Ja, nee, dat is geweldig. Maar inderdaad, zijn taki, mi breedte taki, je kan een vrouw je taki. Want if you are making one manage be taking that can you denk dat ik kan ja afhankelijk manage lukken maar if you je vrouw
akan taki persoonlijk ondervindt dat hij niet omgangen met haar vrouw, dat kan het toch de eigen haar vrouw eerder. Maar waarom doe je echt voor een obstakel? Want een obstakel is je taki je is zo'n vrouw zegt je taki bijvoorbeeld in plaats van wokwanga oma pika mo beten wokwanga maninge. Wat moeten we doen? Wat moeten jullie doen als vrouwen voor een obstakel? Ja, je zegt dat die hoe ondersteunen, hoe zeg je maar? Dus eigenlijk een oplossing voor een probleem de eigenlijk een mindset voor een vrouw. Ja. Kijk, anala sama na safe. Itaki sanyanga sanya gay, maar sanyanga sanya nawang. Zo'n sama, I go bijvoorbeeld, en het is samtaki eerder kaba angasashi, toch? Adat jij tong. Maar zo'n sama toe, het doe niet den safe voor no tong, sande si. Het probleem van de vrouw, ik herhaal het weer, is de vrouw zelf. Ja. En een mindset voor dem go kengi. Misschien, mitake vansanya poi gwanga anga safura mu gwanga tanga. Misschien moet je jezelf gaan dwingen om te kijken, van oude, ik moet je ondersteunen, een vrouw, ik ken misevi. Hoe ver komt ze? Waarom? Wat heb je eraan om een andere vrouw ten gronde te brengen? Niets. Dus, dan laten we het anders proberen te doen. Ja. Maar geloof me, nou los op. Nooit. Nee. Het kan wel minder worden, maar het gaat niet worden opgelost. Ja. Oké, natuurlijk is de kans er en meestal Nijzevi moet langana grijp die kans, want de kans inderdaad. Maar je ook bijvoorbeeld voor midden ik zo naar een beroep die jij niet schooltoedienst en ja, nu is het een beetje anders, maar vroeger denk ik heb je moeilijk, weinig vrouwen IBC, nu veel meer en zelf als inspecteur, maar je hoofdinspecteur zelf zie je ze nu. Maar de kansen zou je dat hierover. Zijn die borden vol in die politieorganisatie waar je bent, die een vrouw? Ja, tuurlijk. Bijvoorbeeld, maar hebben we een vrouwelijke korpschef, dan hebben we het toch bewezen dat we het kunnen. Het moet kunnen. Als we een vrouwelijke minister hebben gehad, dan hebben we toch bewezen dat we het kunnen doen. Dus obstakelen. Voorzien maar weet dat je eigenlijk bijna mannenberoep bijna de man bij wandje. Ik vind niet dat er mannenberoepen zijn. Het is eigenlijk naar San Diego. Want bijvoorbeeld, ik kan bijvoorbeeld ook zeggen, ik wil gaan helpen bouwen, een huis. Toch? Maar dat kan je allemaal ook ervan uit dat je zei, ik heb een en zo. Maar er zijn wel vrouwen die dat doen en kunnen. Maar ze gaan ervan uit, het is een mannenberoep. Maar men vindt dat je mannenberoep en een vrouwenberoep deed. We kunnen het samen doen. Zolang Iwani en man. Oké, goed. 8 maart een bijzonder dag. Die vrouw heeft eigenlijk aandacht naar vrouw zijn, naar positie van vrouw en hoe dat is zo een beetje van positie kaba. Hij is aan konde als jonko woman. Maar onbelangrijk die ja zo, de natuurlijk alle die belangrijk die een vrouw, maar ik bedoel, ik heb maar een highlighting, hij niet gewoon tapo. Van jou ik een jonko man, is ja die ja zo. Dus eigenlijk alle die belangrijk die een vrouw. Als ze ons een aparte dag hebben gegeven, dan gaan we er meer aandacht aan besteden. En dag van de vrouw, als ik denk aan dag van de vrouw, dan eigenlijk meer vier sari soms en soms je vier boom. Boom in die zin van taki, we komen vooruit als vrouwen, maar sari aan de andere kant dat we steeds slachtoffer zijn van geweld. Toch? En je kader, ja, zo bijvoorbeeld met en je kader voor Awoko Sanye doe bijvoorbeeld. Ik heb heel veel meegemaakt met geweld met vrouwen. Bijvoorbeeld in de tijd, weet ik nog, ik had een zaak van een dame die steeds op het bureau kwam om aangifte te doen. Ze komt, ze doet aangifte. Ze gaat weg, we hebben die man in verzekering gesteld. Een dag daarna komt ze huilen naar het station. Mevrouw, nee, ik wil het intrekken en zo, bla bla bla. Ja, maar dat is zo'n ja. We trekken het in, want het is jouw zaak toch? We gaan het intrekken. We trekken het in en wat gebeurt er? Ik ga uit de nachtdienst.
Kom ik in de middagdienst, dan zeggen ze, Rees, kom snel, we moeten naar een geval. Ga ik naar het geval, wie zie ik daar? Die vrouw ligt dood op de vloer, we lachen erom. Maar het is echt serieus. En die man pleegt zelfmoord. Dan vraag je je af, van waarmee zijn we nou bezig? Eigenlijk, die bedoeling taki, omgotaki aan de regering toe, dat we echt zwaardere straffen daaraan. De een vrouw kan doen aangifte bijvoorbeeld, gaan we dat niet meer intrekken. We gaan de mannen aanpakken. Niet dat je de man wil straffen, maar je moet die man ook helpen om uit die situatie te komen per samadi. Want we klagen steeds de maiki, de vrouw, de maiki, de vrouw. Maar wat doen de vrouwen met de mannen? Dat moeten we ook zeggen. We moeten ook eerlijk zijn om dat toe te geven. Dus ik denk dat ik alle den toegroep samen heb hulp van nodig. Maar meer de vrouwen, omdat het een probleem voor vrouwen. En ik zeg aan betaki kaba, die hij ondersteunt de sevi. Is abi movu, is abi bijvoorbeeld, om het zo ruw te zeggen, lolotaki. De vele taki di mi ogo taki nga sama dia taki taki fu mi baka. Da itanga probleem te ago alopen mis. Ja. Snap je? Nee, inderdaad, dat is een belangrijk stuk voor dan na stuk voor geweld tegen vrouwen en natuurlijk ding afgelopen theorie vaak a conforma in aan konde en i aanka inderdaad dat ik undu fumo na se voor regering wetgeving ook toe voor bescherm de vrouwen maar als je kijkt dat ik apisi voor sande vrouw het doen is dat echt een probleem of wat doen na gewoon een gedrag voor de man want de man taki na van de man zijn dat oorzaak gevolg. Kijk, adena la toesee. Soms, misschien vinden mensen het een beetje vreemd dat ik dat zeg. Maar soms met dat de maiki, de vrouw, maar de vrouw pleegt zelfmoord. Op zichzelf. Zeg je dat zo? Zo. Met dat en zo, omdat luku, het kan bijvoorbeeld zijn dat je met jij in een relatie met een man, maar je vernietigt die man geestelijk. Toch? Zeg maar, je doet een ama verdraging aan die boom, hij gaat uit die relatie. Gaat hij in een andere relatie, dan hij verwacht eigenlijk, hij is al geestelijk een beetje kapot. Hij verwacht eigenlijk dat hij, een vrouw jou doet ze visanya aan mij. Tja, vrouw die maakt een fout, is ze geleverd. Dus dat eigenlijk soms, dat hij kon gaan, want het is niet de bedoeling dat we die mannen aanvallen. Maar we willen ze ook helpen. Maar wanneer dan moet je zelf ook willen. Ja. Maar dan nog zeg ik, die vrouw is niet je eigendom. Je mag niet komen aan die vrouw. Loop liever weg of ga weg. Laat die vrouw. Is niet van jou. Wie zie je in toos heeft je eigendom. Maar altijd dit zijn altijd een moeilijke kwestie, naar mijn mening hoor. Natuurlijk, ik denk dat ik vanaf kleins af, als jongere beter gezegd, om begeleid de boys en zeker ook toe de vrouwen, ik van mij dat je soms, als dat nou voor escaleren, ik geef een voorbeeld voor een vrouw die bekend doet aangifte, je hoort hem maar aan en bakka dat die zo emotie egope en hij trekt een zaak in, maar dat na een noodlottig gevolg laten. Dus ik weet niet samen doen, maar natuurlijk jasko toe, ik denk dat je met je zaak je ziet verschillende samenvattingen je wakka. Maar ik denk dat je begeleiding ook kan je ja begeleiding maar ook toe van mij kan ja preventie daarvoor voor die voorlegt en voor ladies maar dat je kom je in zo'n situatie hoe moet je ermee omgaan want bijvoorbeeld is aan die eigen relationele sfeer hij vindt de plaats dus ik bedoel van dat je voor je was maar dat je oké abon party is dat zo moeilijk voor accepteer en figura niet. Want dat is ook zo moeilijk te want je gevallen pe
ama vindt dat oké, hoe bij party, bij tijd, ja, maar dat je party, maar toch zo maar voor hoeveel die mensen aan mij man. Ja toch? Dat is zo mooi, ja. Maar Luco, soms willen de mannen niet accepteren. Die vrouwen ook, toch? Die vrouwen ook. Oké. So, we willen eigenlijk niet accepteren dat je uit elkaar. Soms agwenti. Moeilijk. Omdat soms soms kan je man gaan vrouw dat je Luco, hoe party je wat debo, maar morgen zie je ze weer samen. Maar dat zijn bijvoorbeeld uitspraken die gemaakt worden uit boosheid en zo. Maar je moet sabi van je om aan een situatie. Maar je enke vrouw sefi moet sabi ay niet zo de situatie je deed. We zijn bang om te praten, omdat we veel taki samauye. Ik of wij vrouwen van de politie, ik heb liever taki samaye maar corrigeer. Bika na taki se kasani. Ja toch? Ja. Daarom als ik je voor moet zijn, daarom gaat mijn spoken word een beetje over de moord op vrouwen. Dat mannen eigenlijk hun plaats moeten nemen en dem ti den osu, dem zetten den lobby libi, omdat wie se fai daien go i daien kom, alla sani e los op te communiceren. Helemaal. Toch? Ga je berusten in bepaalde dingen, omdat even wat bepaalde sani passa, ja man corrigeren mon. Nataki moet taki voor zeker en voor voorkomen en bakken. Snap je? Dus dat zijn die dingen. Ja, dus inderdaad, ja nee, maar met me actie die zie. Vaak genoeg vrouwen worden bedreigd. Ik weet niet of ze dat als grap zien. Ja, wie zo'n vrouw taki nou, maar dat is een gangster, mi lobby. Ik bedoel, dan word je ook als zodanig behandeld toch door een gangster. Terwijl van een vrouw moet doen, even man tegen dat je jas aan die doet emilkie. Is dat al reden genoeg voor komoton aan zo'n relatie of dat je doe aangifte gelijk? Ja, het is reden genoeg. Of je zou het eerst moeten bespreken. Ai heb je fasi, pasa matakia sani, aan een oppositie sa ujaini. Ja toch? Kan de ujaini make een grap bijvoorbeeld we lafu, minakit, boy, nakio. Dus dan zie je, het is een grap, maar hij hangt er vanaf even ujaini een bepaalde situatie waarbij asani ernstig, pe asama. Is dat je sama boos en ga je vermoorden of noki, je wil niet meer en zo. Dan vind ik wel, taki, kijk bij Unonjukanenge, usabi bijvoorbeeld taki, even holy cultuur ete, ja ik was koud aan asani. Dat ik word in gaan sama, taki utaki aan na zo. Maar, attentie heb je kengi, ja. Snap je? Dus dat die. Nee, omdat vaak genoeg weer is aan toch, dat je, als aan nou, en hij gebeurt direct. Bedreiging, fong, dat je weet dat je de vele futaki ataki en ala de sande isabi. Dus van man beri want to klap aan deze kopie en tama libi bumbaka of je vrouw adviseer zo'n vrouw dat je pina komt en je libi de bika want je ook wou kie. Dus eigenlijk ja man taki pina komt en je libi de bika sai denki lobby aan fu felisani gwenti tu. Ja. Sommige vrouwen, net ik bij haar eerder, de lobby gangsters, de lobby manjefonding. Andere vrouwen houden van mannen die rustig zijn. Ze komen naar huis. Maar mijn komt niet over, wij kan lobby aan manjefonding. Nou, kijk, het bestaat wel, je lacht erom, maar het is er. Vrouwen houden, je hebt een groep van vrouwen die houden van mannen van. Ik heb het gehoord. Misabi het me best een geval, als schoonmoeder en ja, meisje. Als schoondochter, dat die meisje me aboe zei, maar goe aboy voor jou ki. Wat zegt ze? Tante, jij nakimi, mi mo lobbying. What is that? Wat voor dingen is dat? Zo die dames zeggen, what is that no? Pika, je kon poli mi mooi visie. What is that? Toch? En asani tu zei holiday vrouwen. Veel vrouwen zijn afhankelijk van mannen. De vele taki oh jama jou gue, miauw vinden wanta. What is that? Je bent ook niet eens verplicht om een man te hebben. Begin carrière te maken. Nou, dat zijn er niet. Nee, ik ben er wel eens mee, omdat misabi taki
bepaalde vrouwen, kijk, als je dat vindt, dan mag het. Toch? Maar je bent niet verplicht om in een relatie te zijn waarin je steeds mishandeld wordt en bedreigd wordt en dat je tekia doengi denamo. Dat gaat niet werken. Het past niet bij de vrouw. Het kan niet. Die mannen moeten nu wel stoppen, anders gaan we in opstand komen. Ja, nee, oké. Maar, ik bedoel, Luko, apisi pe daki, mire eens aan hij. Daki, wauw maar voor Polo, wauw maar voor lobby, is het dan? You know, kijk voor mij, maar oké, ja, bieden de bijzondere vrouwen, noem het maar zo, die lobbying. Maar, ik heb vrouw aan een man, alleen je weet dat ik communicatie en eerste aanzet pe amang duansani. Als je dat niet remt, dan uiteindelijk go door. En dan en je verlengde de mi want dat ik zo natuurlijk dat gewoon niet idee in dat ja een politieorganisatie. Maar let je even van maar abi buurtmanagers. Hoe een systeem maar creëer dat bepaalde focal points, one kind of one persoon die pe uma bikin kai go takje uma bikin tolite ai fukai de so tusanya de niet dat de plek te ver is isabi in como to ya go chana ma ai ni de buurt te zeker de buurt pe me denk dat de cijfer de pe den so tusanya kon vaak voor de soort model de ama woko no fu de one helpende hand die denk vrouwen. Dus eigenlijk, had je bedoeling dat je vanuit een organisatie willen we meer gaan doen in samenwerking met andere vrouwenorganisaties. Ja. We hebben al ook een beetje gesproken met de DNA-voorzitter. Dat we creëren focal points. Omdat Asani moet stoppen op een gegeven moment. Dat vrouwen niet bang zijn om te praten. Tenminste, ama sabi taki na pego want sana Asani. We kan organiseren bijvoorbeeld een dag voor de vrouw. We leren een bepaalde sani. Maar, maar dan heb je weer thuis die man die zit te wachten om te vragen van Tigo dat is de tegi. Dat if he begin snap je? Dan asani de kaba de afro freeze jay abida begin dat je luku dim go nee na so tegi me maar je me nou go mo. Dat eigenlijk ik jammer macht kaba over you. Maar ik vind dat die mannen ook zelfs dem kom tot awareness voor sabi taki een vrouw anafu meke sanyangeng if ya wani dai koffie asanya mutanga so vaak genoeg vrouwen naar taki alasade itu miasa voor jou ik heb vrouw abien en soms ook doordat je de een probleem die de man dat die de naam verwerking isabi vrouwen moeten demo oppo because so is it a money sani se au mai abia money de je kan money vrouwen moeten demo oppo ik denk dat die edewa aanlei denk ik manenge soms de ko achter de zaan voor jou maar picking de demo one. Luister, je hebt verschillende man en sana een probleem wat ik ook heb gezien, dus heb meegemaakt met mensen, is dat de vele futaki, de vrouw. Kijk, soms heb je een man bijvoorbeeld, je legt uit van kijk, dit is van waar ik kom, dit is wat ik ben, dit is wat ik wil worden. Dat heb je een man, dat hij gida fi fudi so en taki oh napia meisje kom op napia de en napia wangola maar er ondersteunen. Maar dan heb je weer een andere groep mannen die er misbruik van maken. Want als je magi taki luku na zo'n persie mikomoto en het was heel moeilijk om daar te zijn, dan vind ik niet dat je misbruik van die situatie moet maken. Dan kan je bijvoorbeeld afro bij jij nu een vorige relatie, bij dat die bepassa, dat je snapt dat je gewoon niet want daar relatie en hij doet mo. Ze klapt dicht. En dan kan je maar ook ja, ze staat die daar ook flash house, daar ook een geke. En vrouw het kibi, zijn die mannen zijn hij kibi. Hij vele bika. Hij vele te kasem zijn je passen in baka. Maar Fris, natuurlijk had jij niet verschillende fases. Wat moet poen? Want ik bedoel, die bagage die komt door je aan, non tja en koya toch hier, kovanya san.
Luko, als je bij vrouw je poeing en hij taki luister. Voor mij maakt het niet eens uit wat je wil zeggen en wat je wil denken. Voor mij is het zelfverzekerdheid. Niet ego, maakt niet uit wat je zegt. Wie zie, want dat zoet pot in Suriname en brand, ik vind het niet erg. Want ik weet van waar ik kom en ik weet naar waar ik naartoe ga. Maar jij bent daar vrouwtje, ja, Sani Baka, dan klapt ze zodanig dicht dat hij eigenlijk hij bouwt een muur om me heen. Ja. Dat waar niemand meer toegang heeft dan zij alleen. En dan heb je dat ze misschien met verschillende mannen gaat. En het zijn dingen die we meemaken elke dag. En dan zegt ze gewoon doodleuk tegen je. Ik vind het niet erg, ik heb zoveel mannen. En ik doe dit en ik doe dat. En dat is wat we eigenlijk niet willen. Want dat is niet wat de vrouw is. Want in de maitaki bijvoorbeeld, of over het algemeen, het is een maitaki, dat in maitaki, na vrouw de. Ik kan zo de vrouw weer doen. Nee. Snap je? Dus dat is een beetje vervelend. Ik ben het aquí, wang umang tegenwoordig weer de zande, wa umang musolo man. Zij dit niet. Want ik vind, we solugu sefi. If we solugu mi, mijn man solugu baka. Hangt er vanaf hoe, want sana solugu. Stel bijvoorbeeld aan mij bij Sanina, aan mij dollar Sani, Tchaikousu. Maar ik kook, ik was, ik doe alles. Nee, ze heeft solugu te. Nee, maar Isabel solugu die met taki. Je bedoelt taki. Van bij te kede, kai jo man. Oh, ja, sabi de wande. Dat is dat toch? Na vrouw toch niet meer. Ja, sabi de zo toe, want ik heb het nog niet meegemaakt. Hey maar, bij te kede toch? Dat was ik. Die hadden nog bij niet te kede, maar bij te kede. Dat is wel een beetje grappig. Omdat, ja, loop naar een vrouw, afafi, en zo, maar ja, sabi dat want ik ben nog niet zo ver en ik hoop niet ook niet dat ik zo ver kom. Omdat ik nog steeds bij het punt ben, taki, nou een man moet zo lopen, een vrouw natuurlijk omgekeerd ook. En na een man, nee, na ede. A vrouw no kan dat ja ede. Asani nou. Oké. Nee, dan begrijp je. Die kan niet, hè. De sana om al op die koto de zola, om dat ik de zola om mij buiten. Maar kom die kaap is die. Ik gatoli, we gaan naar afronding. Ik gatoli, ik maak een opmerking zo net dat ik eigenlijk bijna man ja verplicht voor abiwa man. Ja, mi abiwa ta mening daarover, mi vind dat ik als we alibi zitten, wa mama abiwa man, wa mama abiwa man, maar eigenlijk mi wan gona pisi voor a zelfstandigheid voor man. Inderdaad dat die op een garol make boom voor man. Wani jawani de taanya adoengi. Fa trouwens dat je na begin piki zo kaba voor empower hoe sevi eke oma piki maar fa uma piki die bereik qua level binnen organisaties fa moet doen voor je pide zo toe maar die je bent al man gewoon omdat dan na woko of na man do next dan ai taanya situatie sa ai opinie daarover voor empower je man. Dat is waarom, zeg maar, moet ik zeggen, ik of de organisatie. Want dat is waarom we eigenlijk willen starten. We zijn gestart misschien bij mij, omdat ik veel praat over vrouwen. En vanwege Vrouwendag met jij een spoken word uit. Samen publiceer 8 maart in de openbare vergadering van de Nationale Assemblée. Om die vrouwen aware te maken. Oké, die spoken word gaat meer over de moord op vrouwen. Maar ik heb ook vele andere die waarschijnlijk ze later zullen horen, dat ze wel aware moeten zijn voor Sadede. Daarom zijn er vrouwen zoals mij persoon. Natuurlijk gaan we even kijken hoe we eraan zullen beginnen voor je hebt een groep napi. Ik heb dat ik eerder creëer focal points in de verschillende districten, zodat ze altijd terug kunnen vallen op ons. Dus dat ja. Goed, als spoken word fee, ja maar gelukkig binnen, bien ja zo voor odai of mino mag dat, want je tak je ba 8 maart. Dus eigenlijk is het de bedoeling dat je odai en tak 8 maart, maar ik wil je wel een klein stukje laten afdraaien, zodat ze nieuwsgierig zijn. Lelbi, even assisteren even aan Zania dan, kan. Sanwan, samesi inowan di mensen bung mo bosen. Luko. Merenki aka do so da uka aliko am PC e ke fai taki fu
spoken word sang Ichako uit. En dat in deze, ik wang tanga, wang kaka eigenlijk giding vrouwen. Aini sanang in het bijzonder. Aini Nederlands hier no? Mi doing aini Njukatongo, Nederlands en Sranang. Die en talen Engels. En Engels, 4 dus. Ja. Eigenlijk dan, Iwan, heb je een gaan bereikt daarmee? Hè? Ja, dat is de bedoeling. En natuurlijk, Itaki, hij go aba een moord die hij pleegt op vrouwen. Dat na een main boodschap eigenlijk een spoken word fee. Ja. Oké, goed. Even de sofara, aliki de sofara? Oké. Nee, maar denk je als dobo. Oké. Ja, wil ik ook zeggen, even technisch ja zo, dat ik kan je een beetje, want Anunia, eigenlijk ik dat de mij dat een artiest, een kunstenaar ook toe, tussen aanhalingstekens, Isabi, creatief jij en hij probeert op een fasie voor jij een boodschap kwado en natuurlijk die hoe takjang hij niet in verband aan 8 maart die komt pe ding o abi internationale day die oma piking en natuurlijk hij kader de dat jij wang spoken word kom uit en hoe jij visie aba ding toli voor jou man en wo go alikino hier moet ik zijn. Oké. Geweld tegen vrouwen op elk niveau is onacceptabel. We gaan het niet meer verdragen. We gaan het niet meer accepteren. Mannen, u bent de priesters des huizes. Take your place. Diri you also. Set you no enemy. No kiri. Maar kiri. Diamanti. Oké. Hij klinkt tanga. Hoe de eerlijk, hij klinkt tanga en meer via emotie eigenlijk. En iets als, het doet je ook letterlijk pijn. Het doet me heel veel pijn. Vooral, ja, allemaal zijn even belangrijk, want ook de nabestaanden hebben een probleem aan Asani. Maar bij de moord op mijn collega nog, het zijn er 2, politiekorps en douanekorps. Oh ja. Dan doet het je heel veel pijn. Want we waren bijvoorbeeld toevallig van inlichting, we waren samen in de opleiding. Dan doe je wansani wel ja. Van dit moet stoppen. Het gaat niet in 1 keer stoppen, maar mitaki wansani taki. If we hebben 100 mannen, ete, dan ben je denki. Voor kie den vrouw of doe wansani aan den vrouw. Wie zien we bereiken wanamo, dan vind ik dat ik mijn doel heb bereikt. Want dan hebben we 1 te min. Yes. Oké, bakate a launch, ik ga even over de toekomst. Voor meer zeker een campagne, een bewustwording. Fayo gomo fawe. Dus het is de bedoeling dat ik eigenlijk nu spoken words ga doen. Natuurlijk ook misschien een beetje zang erbij. Maar mijn onderwerp gaat altijd over de vrouwen. Dat is sowieso. Omdat ik vind dat je we moeten vooruitkomen en we moeten niet onder druk blijven leven. Oké, goed. Dat want ik luku banga joma ook te doen. Ik ga gewoon tapaba. Oké, goed. Anunia we sluit af met sabi even jabi een speciale boodschap ete. Natuurlijk me go vanuit bakate i lanceren spoken word dat we kiezen ook toen aan zoals je en ik wil het wel uitgebreid hier afdraaien ja in kindaki. Dus het laatste woord nog die de vrouwen die gemeenschap die zijn aankomen. Nou, boodschap samiwan die de vrouwen is dat de moeten de pesino, ze moeten niet bang zijn en ze moeten voor zichzelf kiezen. Snap je? Er zijn wel hele lieve mannen hoor, dat moeten we wel eerlijk toegeven. Maar als dat ding niet gaat, moet je dat ding niet forceren. Toch? Laten we die awareness op gang brengen bij zowel de mannen
als de vrouwen. Want een vrouw, hoe je het draait of keert, een probleem is naar ons CV. Dus hoe lukken, werken naar je CV. Mensen zullen niet altijd klaar voor je staan. Je moet het zelf doen. Dat was mijn boodschap. Oké, gantangi vi Anunia Litani. Ah, de voel daar. Ja, voor kotika, ja. Ja, kotika samen. Oké, no, daar moet ik samen. Oké, dat ben Anunia die bepati de pistolian en natuurlijk we horen in de gaten. Awau man die taki anawisi pe adesa audo ainya toekomst awani ondersteun jou man en awani gideng a power sang den abi nodig en natuurlijk ook toe zij taki mo abi invloed tapo wie eke maninge succes en voorzichtig in je verkeer ja oké goed ja mega godo ainya kita kan bagi 4 minuten voor 2 uur. Ja, we houden contact. Ja? Oké, goed. 4 minuten voor 2 uur rijden naar Republiek zijn. Konen we want to zijn te die nieuwe level aan jou. Alhoewel het is na woensdag. Alhoewel het is na woensdag is. Dat is voor is dat tapa woensdag, maar het geeft niet. Ik heb bericht met tapu 8788547 en natuurlijk tapu 485871. Dat ja, even wanneer welkom aan je. Ja, hoe weet ik wat ik aba atoli voor vadekai. En die de abond voor AZP, de maar bij abi wan piki sit down actie voeding. En a sit down actie benedek er voor jou. En vaak genoeg niet dat in. Lugo in corona tijd duurde aan zo ai niet one thing pe. Bijna je gaat zeggen boemvoelsani de onzeker dan inai wanitagi de sama van zorg jugu met jij. Ik begrijp. Dus maar heb je een probleem en natuurlijk aan alle problemen los op direct. Maar het is soms niet het duurt toen zilanga dan abumfu bumbum je bikwaini. Bika de mai taki ano no de man ekart de sanya aan de man taki bumbu vaje aan bestuur de man taki bumbu vaje aan directeur. En dat niet leuk. En academia josu. Na moga a Josu vuai ni sana konde. En evu personeel na pe me bigi holi set down actie en dan evu de negi ora de man idee adai kontong dat ki de man gwai ni volledig gestaakt. En dat wa wani. Ik fa de man holi de set down actie. Ade so taki de man de afdeling die namo bemo opo de man fika de dat die wan dia bi begrip ja zorg die moet verdienen. Maar hoe doen beroep naar overheid? Ja, directie voor AZP ook toe. Mekere takken gaan maar omdat na takken zeker zijn. Onowan taki enya tendi wel Libia dati a volksgezondheid voor de samako eigen gevaar. Want je luku kaba no tegwa asetanga hi corona sania. Isa wo mena zo sama nga sikya nga banoto nga fukanati e goja umelanga e gosdom. Dai fu sama meteke vestak bakai ni a so tu tenju de ada je begrijpt dat je naar je woken doet. Bika om mensen maar die stikken die abi afspraak bijvoorbeeld aan een specialist. Soms doen het dat je de sama de sam de peno. De goda de sudabakando a AZDT. Amani de mani e wakagwe. Is dus een prek actie holy, set down actie holy, maar meke oplossen kom, meke de sama woken gemotiveerd, omdat hoe jij nu attendi, e fukala sama. En dan gaan de coronamaatregelen die me holy zijn je vertraag kabara. Je vaart kode dat je bij toezusters bent de waarvoor de jij niet set down actie of voor een bepaalde afdeling helemaal de maar leg in plaats als man om aan doen en van hoe doen zijn jago doen. Dus de sam de no one in make we do aberut dat je me kijkt land die luku. Me kijkt luku actorief des maar voor AZP. A bond bij poti omensani ataptafa die de man taki erover onderbezetting in een ziekenhuis. Sorry. Onderbezetting in een ziekenhuis aan la descente. Dus ik bedoel, meke de man luku descente.
De man money die moet pay voor verhoging aan de zand, de money die ben kom bij voor de man die jaren ala die soort zand. Maar de man luku de tori de. Hoe sabi taki a kone na bia money ke vamu de maar meke we taki en we fu stau sevi en we los de sam piki so op ala san yama los op. Maar san di e kone sama tu meke de sama kisi awa dere ke vam de. En we moeten lukken van we bali a corona zijn. Ja, dat is maar de first liner story. Dus maar die a voorlinie. Ja. En dat is maar dat ook. Dat is maar teken om een risico. Dan event dat je lanti me lukken is maar mo. San voor is maar moest kamo en we kunnen het niet permitteren dat no sama voor zorginstelling ik wil niet staking aan de soort zande. Dus we doen een beroep nogmaals naar de regering voor Luku de Pistolia en voor jij verandering aan. 1 na 2. Ibu, je kan was dan aan me even. Kom, was dan aan me, kom. Masa, Ibu in de belde. Ibu Fayo. Was dan man. Ami ko Luku, of a passa, de mai que ya na liba e passa. No. Na zolezi na no to chai koyano bandine ko lukumi ai nei kataki. Oh ja. Nova. Me eigen rustig. Me jij uitzending? Jij gaat uitzenden, no aan jij gaat uitzenden. Oké. Ali kima me balo wa shitodi na bakari na ya. Tide na 3 maart 2021. Ja, meneer Gil Nasa, hij niet Kentucky toch? Ja, helemaal. Oké. Papa. Hij gaat rustig. Ik kan lukumi. Ja, toch of wel. ibe passa. Nou, Miko Bari wa odi even toch. Nou, maar echt dan Miko Bari of passa ibe passa. Nou, je Miko Bari toch. Sagam met elkaar. Maar dan gaan we next week. Ik heb Mr. Ibu. Nou, net nou, voor de taman bij Taki na pe. Taki, de na je next voor Mr. Ibu. Maar de Taki zijn niet aan voor doen. Zo is het ik aan voor doen ja zo dat je Taki je. Omdat a corona se heeft jij was zo toe. Wat jij want om mentaling kon in de samenleving en om eerlijk te zijn, die a corona kon, dat mogen ze voeding alle de bedrijf voor je Taki. Tja, ik ga bedrijf se even kiezen manki dat. Maar ik heb je gezegd, je moet zoveel aan pikken zijn niet. Dus adati. Maar I go. Nou, maar ik heb Ibu natuurlijk hier nou een populair man kaba aini asana gemeenschap. Natuurlijk en je wakanya persoonlijkheid voor Mr. Ibu. Ik heb weet dat corona zijn ze heeft een rol aini taki bijna Iamadu Sofumo aan eigen productie, maar ook toen de vertaalfilms nu bij me voor Ibu, hoe is het hem? Dat die bij Kananga corona theater of niet? Ja, nee, met dat bakka dat ik na sefa dat we glona ta se bakka, omdat te luku asani ook toe. Ik kan luku vooral de sana sama bij geniet en maar dat ik de sana sama bij me vertaalfilm speciaal giden sama fusola, maar de sana sama sefi. Maar wacht, zei dat niet? Aqui sama fusola ibe vertala film. Não, omdat sana sana sama Ibu wacht. Kem ka piside kem ta ka pisiano. No. No mango gota ka piside suma. Dus wacht die herhaal. Sama ibe vertala. Oké, me be vertala film giala de sama diwani fustan ju kan get tongo. Oké. Ja. Ja, ik die. Bueno, ja, dus telo kwasani de staki DVD se fina ikonde so dus staki selimo. Anada kan selimo igwanga baka. Dus no de gwanga sticks model. Dus we want do ansani no. Yo ya bi for stick en de sama se fi staki a DVD kotaki no jij 2021. Geloof me, tjanga 2023. Dat je staki DVD nou kom ale checken voor babi cassette of zi. Ibi abi tebe dai DVD na be on galanga banti so ibe on fokanti wan. Da ibe go yo ik heb be go yo abiari anga rampata mongwanda. Isabi de model a position na wande be tos benga DVD player brab. No, after DVD, CD, alles aan je PC is dat je de kon abaka. Dus ja, 2023 dus dat je als je PC ook kon, zeg maar, ook kon de wat tafasi. Maar
me de bisa ka me boa new film no je está aqui na sala. Não, mas ok, você gona new film. E tá aqui DVD e como tu aí modo no de geweldig so mo bika one piece tente IBE ya DVD da bena eu ata aqui agudo ma. Helemaal. Não ano popile limo. Ma fayu edenki ainha new fasi fuli bi DVD no demo video e que vai tá aqui video cassette of vai kayasani no demo ma e havia uma ideia o atava se for toch e man que aí de film com que dessa mata toch dessa macai luku e use even for dino asane bika minha den kita já full lobby só full lobby nesta video de do asane luku if you want uma film dat dan que jou goed helemaal if you want uma film da meu anataki ausgravi helemaal dat je nou kies weer maar ja sabi bika cassette dat já demo save al let zoals aan jullie. Dus jullie wanneer one DVD, je hebt DVD also, dat je kan kopen. Maar niet per me oseka model de. Because jij nou, mijn hardest nees is van even papa, hey, jij niet, maar bijzonder, maar bijzonder zo'n film. Dan maar omdat dan zijn niet, de gili van film me ook niet. Je zou je trailer ook dat je kijkt, look die zien zo. Oh, ay chaliko. Dus de man abia fan odete, angalaf niet van kon modi no. Jabia fan odete ma. Jau de so pique so mata kay da kan de meu abi wan pique pese pe meta ke na pique kan ofede via DVD also ah essa meta aqui luku e na identity model fu ok me sabe kanya muila kay ni sana pe e kay poti online de sama kay luku da de sama pa e identity de so to model de no da de na wo kono lo is goed a piside dat na YouTube channel ya bi fosete en dat na eigen product ya bi fudu maar na vertaling dat je theo doe ik sani maar poi go dai wan sama sani fo pocha YouTube channel fo money fene money ne ja ma wan sana app bika wan piste obesi wan promosi fu wan kino san no luku bijvoorbeeld de mai pocha volgens mij de min so fare ma be do asande dus de soort model de dat o selfie maar kan je moksa ngataman of kan de you wan so to app fu create dat des mai kai go luku ke YouTube me bakra isa eta ki wan direct sanyo pe yo kan go vertala film fu de ma via dua egi sana app de kan de ke sola de makai luku abeka wo koto ya akawo ko de na sola na piside do da wo luku fa wo sete ma no ja piside ja do ete taki sani strafa fanga de wape da wete ke pike swete na sawabi ya no ma sola na di pida ke a de mo service da wo luku fa wo do na piside bika fugo pode contar sama sani tapu YouTube fugo suku fuzani da yo force li wanga la visi fa una ipia kamera de que do se bi ba sama 700,000 sama is da force li en ata sani baka que fa de aso ta sama taki e kino ifi be de so de tama de me ke film so ifu be de nata senada obi o me ke monyan so ya that is moyan wa ma a problem fusana konde una ipito se conta que como lenta por 650 sama 650,000 sama in modus die sana itel sabe da enyape da imupu yampanese imupu hindustani imupu portuguese imupu haitian bikade kombaka ni sana imupu njukanenge imupu fotonenge da toda ki ala sama party da enyape baka imupiki fence pu da te piki fence pu da kadeya do barki dusu sama da wan DVD het kost bijvoorbeeld zeg maar 10 kolu. Tá? Daí minha PT, daí mu pu pai, daí está aqui olhou a pique o cro. Visi, tá uma na yoni pai se tá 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 aqui a mim, dá uma leve mas ya tá minha wan, bu kwa fila fi safato, tá na dugu fi sefi. Ma isabi, dugu walobi. No tá sama, inuku tá, ana me luku tem gua sola na dessa mais tá kilo. Na fortal film e tchaiko, minha wani fortal film é, minha wani film dice fi meke. Então essa minha parte não me solto fácil. Ja toch maar dat je mag zeggen toch je vertaal plus je met je eigen product. Natuurlijk, a vertaal mo qua kosten. A vertaal mo boeken op mo eigen productie toch? Nooit. A vertaal mo teke mo ten. Ja, maar me bedoel qua kosten. Want je doet opname als zodanig video-opname op het toch? Luister, een video-opname na gauw ik kan doen dat. Bueno, maar voor tampo voor ze vertalen zijn. Ja, ze maken kan iets aan ze maken continu. Me vertaal tine, tanga zo me yo.
Da kanye sama de kanye ye taki o sai de que passa. Mais jo ofu boyo sai de ki ta wi ku ngwa tap se ye. Ngwa tap se bi ka fu sai de yo po ba ka fu opa da kanye cha gona da go fikanda. Aboy go fikanda. A fasani de me quer aí que não é verdade. Não é verdade. Mas falando de confortável, mas falando cara de tuiki. Tapi falando de confortável, já sou ria ali. Na porque só ia todo dessa maneira ide. Dessa matéria com de tá aqui e focar já tá lá e já nem que passa. Meu bem. Fora la corona. Mi sabon falando cabano no uso. O anda manhã piquim bala. De graça lá, de guarani já foi como. Pasitapu. Aqui não vou. Aqui não mu fortal te voador. Não se escuta sama. Mas esse choque é que tá. Não, nem meta que tô, eu escuta sama eu. Ora, sama eu. Bueno. Ai, vai. Nada força, ele já ele. Nem meta que força, desconta aqui, fu film. Eu já que falta um dia. Eu fui se não tá aqui 20 minutes. Na 20 minutes faire o de fa film. Eu fui na film não. Na 20 minutes faire o de fu de tá aqui acabar. Ama ko san dia do make sure na mo particular pot se aka la ka baka ma forta fa film da e fa ta ma yo taki da a so ide ka ba da mo taki. Oké, dus dat ding de wat de reden zeiden make ook toe is minder vertaalfilms en toch meer eigen productie. Dat je wat de reden kasje. Ik zeg maar ik heb kijk taki a vertalen te mo ting bij mo simpaye te kyange. Ja, a vertalen mo abi mo footing. Ja, ik teke footing mo ke te os do me ka film. A film as of u jomba ni mo ba ki fu. Sai ne ko film na dai. Fu a film mo le ka. Suku antu man a film mo le ka bakadati. A mixture mix. Nyana sani. Ja. Maar gewoon, Mr. Ibu, zeker que buscone een aantal man die je vertaalt, je met je eigen productie toe. Maar van wij denk je voor een filmacademie, en niet aan dat is een professionaliteit toch? We denken dat aan de? Ja, maar dat je dat aan de, maar solutie, als je gewoon gaat visiten. Zij gewoon a locutare aso de cara de mogua be kai de mandi mogua fare be kai de masenaida de bekota asenaida de bekota ma abe pocumando fela mambe ja ni tu okay no gito li me des avere sanya pena so poco ma dia directa ku sani de ne so yi ka na so sani de sanaya a eenheid onder de so tu sania no de e futaki wa bi eenheid to e futaki wa bi eenheid na sani do taki we do ngala fa unaipi we barek fu ma eenheid no de maar oké me governor dat isabi bunfu zeker ko dat me bigina de maron manga man di jaya actor film sani sai de unai bigi bundle fu sukuang wa passi fu festival fu sevi ja asani dia takina pe wa bunsani takina okoliu na sana problem a problem na eenheid do na bini metegia eenheid to na bia eenheid misi wani su kwa eenheid taki wo moksi kona wa of wo do wasani tama na wani ko sele misa bisa mi taki to na mane meke me aksi taki saide I'm not de now kon ne now reader de now kon ai kimio bisa mi taki look bijvoorbeeld luister goed wani do wasani ko taki zeg maar wani do wasani no zeg maar wani do wasani no gi ko taki wan vol lecture sani bijvoorbeeld i roep ala den jukanege je meke fela den jukanege bala de boy analyse sa je meke kino je meke film taki wo do wasani samo fu do zeg maar bijvoorbeeld wan ik ga a pandemie so a corona oké no taki wo do wasani geloof me boy mi nou go mo nyade na sani nou go waarvan na de sanya pe atia eenheid kon kaba ondo ala de acteurs umbusu konde sama isabito fu asani isabito ta na pe esikata ki sama na ko de na ko misasame daki ma money jaya business money de fu dale me kanda ki money de pe wani de ko ta ki pe wan pasi de wani de en pe wani de pasi de asosani de ay musa bi fa go omanye wisha no furu ma ikali by one bele ya
Oké, itaki eerder kataki des mijn actie voor de film. Dus we zien vanaf zo'n versie voor. No, dat je gewoon film komt. Ja. Dat je gewoon, maar met zeker, mijn collie, mijn lobbymeester Ibu, mijn collie, echt, mijn kaluku, hierde, mijn kaluku kino voor meester Ibu. Maar, je lukum film meester Ibu, nee, bij de Engels wel lukum. Nee, mijn lobby Engels, wanneer doe mijn lobby toch? Maar zij doen mijn kinderen, maar is van pakjes aan die. Nee, maar ik heb niet een boy die vindt dat je de sola, maar je omdat ze laat zijn. Is panelen eigenlijk bij dat niet, want ik heb emotie heeft. Nou, of ik heb je begin die, omdat ze laat zijn. Dus dat maar dat ze via bien van Odu toch? Ja, je bent van Odu maar, maar wabi meester Ibu ja toch? Aja bien. Boy, ala, jafu. Wafu ding. Weet je nog? Apart, we pakken gewoon naar ze. Dat model de kaba. Oké, mooi. Nou maar, leuk even voor dat gang, meester Ibu. Maar natuurlijk, je bent stand-up comedy, niet? Nee, met taki, ada sangape, a corona chala sangape gwa ngabakama no. Me wanita ki no aki sani mo afikala sani silent cha yudo da wisi. No me baka si spam. Dime kwa de na bam. Ja. Nou, maar een mooie industrie. Oké, Itaki eerlijk gezegd, natuurlijk in Abi, ik heb bijvoorbeeld ja, Afrika, je hebt een miljoen samen die kan sani i product zijn leveren. Maar toch, piki, Itaki, zeker Boeskonde omarm vanaf de vertaal sani konga Boeskonde filmproducties die leveren. En natuurlijk Oesie vooruitgang in die Wamlee. En die de verhalen die doen. Maar het was aan die Miwani actie. Persoonlijk, ik Mr. Ibu. Persoonlijk, ik Gino. No, ik heb Mr. Ibu. Ik heb persoonlijkheid Ibu. Omdat, meer lukken dat je nog voor Ibu. Altijd Ibu hebben problemen in de film. Dat is een expertise, dat is een kakiti voor een persoonlijkheid Ibu. Je kan je hebben problemen, maar Ibu nooit in lukken aan kino te Ibu. Dat Ibu dan alles aan voor Ibu is perfect in een film. Dus alla je waar. En dat is zo van man. Nou, met je eerlijk hè, je bent acteur. Je moet zoeken atanga voor jou. Je moet zoeken atanga voor jou, na atanga voor jou, om me kesa malobi. Na atanga voor jou, apisi pe tanga na apisi de imu. If je stakile sa malobi asani de, anga apisi de imu woko. Dus te woko anga apisi de, itaki asani boom, te articulere taki boom. De je staki asani ogo. En afasi fara Mr. Ibu de Sevi. John Okafor. Te ilu kwa mande mini fesi pesi da yestaki amaya so. Ya denki amaya de wees. Isabi. No, maar echt, dat wil ik ook niet voor Ibu. Ibu, chama na dio madama isuku mano mana iwanyama. Chama fene uma ainya kino amana imandoza ni va uma. Dus dat ayu ya one problem dan. Ja. Asanya dus Telu kwa man persoonlijk TV staki amawang zeg maar een kickman als wat ik kaba en afasi van mij setting na sama mutegi motaki nee jape dus jij taki yes kike taki sani denia actifu taki ma so le chana ipoi mana date me kasanya mo waka dus na sanje fukai me kasanya mo waka. Oké, goed. Nee, nou, hoe jij dat die Mr. Ibu gaat dan even die Ibu, want ik kan hem even trouwens, ik kan mee komen, dus je wacht hem even met hem mee. Rond was aan af, ja. Ja? Oké, goed. Ja, dat ben je Mr. Ibu en als we samen, omdat we laver gewoon tussen de politieke zaken, een bon idee hoe zij politiek zo, Ibu kost je even in je bakken. En natuurlijk dat die mag. Ibu, amaya, zolang ja man steden, als hij viel Afrika, dus dat na kracht voor de boys ja zo. Ja, we zien nou Don Gil, ja bij Durando, ja bij Kwame, kijk Congo met amaya, ja bij de dames toe van de kaya, ja bij Sipora, smamo, ja wat lo dames zitten. Sang emeke de kino en ja altijd de man egi afi en mi fentaki. Wat a piece van Boeskonde, ja, om ik heb stappen vooruit.
echt stappen vooruit. En om te koesteren, dat je geval dat je professionaliteit, safi am kwai nimo. En dan me denk je dat je de boys en de girls, dat je uka sidem ooit tapo internationaal podia. En abi bide me abi. Omdat je stak potentie a jij niet in boom boom. Kita gaan bagi die nog steeds 878854 tapu na die de woko bakadina live tapu radio 99.7 en natuurlijk tapa 48587 kabel en je app tapu 878854. Mega taga toli fu ex-president Bouterse de kaya fu go yening efu abi wansa niet te maken anga atoli fu masa ramsamo. Aladi ka kopala maya so na hitoli fu SPSB. Onata ligay ni de ma ligay SPSB sabite jaini e josu da ye boko ye meke sai wani e doa preciso de ma ligay SPSB. En no ma kota in taki bagli non takasan so me afu takasan. Wanta geke na wamma be jape ko ne party monisma wani da ko teke. Agaya so sambe ja a SPSB mi begrijp. Dus alasan ni eigenlijk bijna kataki die a regeren bedu na SPSB bem zit ala monitoring. Trouwens dat hadden we ook gezien tijdens het beleid voor de man taki op de man bij omzeil eigenlijk ik heb van de SB jape de man bij omzeil bijna zijn no bij doa mo alles ging echt serieus van de overheid ging via SPSB kind daar gaan bagini hallo. Ija ini yang sama betaki. Ya Gio. Ada minister ibu, ya. Dus ex ibu, ang muta na mo kita po podium fasa de. Ayo, dai din fasa de. Natura kala de tuma tu kobe ni mandes. Ayo, so yake akawaka. Well, no, tende te jamana Afrika ike pada tama ikonda. Apa, kanya bijinta. Dari maka di one show, no? Hello, one show. Yoroko. Ay. Yoroko. Teide. Ja. No, mooi tori di jij komt denk je de orga maar hoe ik dat die plus committee meester ibu zefi. Alavasi, yes, Paul. Oké, maar ja, wan si ibu voor Nigeria no en ibu voor Sana samen op een podium. Oké. Nou, je dat. Dus daar atoli voor SPSB. Dat is maar kaya ex-president go give verhoor. Ja, denk je is dit nog of daar moet je maar gaan verhoor. Ja, precies. Maar belangrijk, de man vinya man voor jening die ka. Maar sa Ramsam mo, amana voor Trinidad en amang na waman die be do ondo suka eigenlijk ama be wo ko gi NDP. Verkiezingen zijn niet doen onderzoek aan alle die zo doen zijn. Maar de bijdrage kan je ook toch maar doen ook die overheid. En dat je in een paar jaar in een paar jaar kan je maar doen ook die overheid. Maar ze de woko en de money die bijna man. Dus aan de tolie de mij onderzoeken. Je begrijpt? Een raadsman voor ex-president deze Bouter ze daar a piki staan jongens. Ik heb wel lezen. Isabi, dat die enge president no gimasa Ramsamo opdracht akang taki amandu wokogi a bank en dat is de SPSB bank. Isabi, maar natuurlijk ook toe a country rex analyse die we maken. Isabi, a president taki eke de man van regering nogi amandati opdracht voor doen. Maar dat je van tagi na tase dan a advocaat voor Ramsamo eigenlijk bijna dat als mij beweert dat de opdracht te komen van president hemzelf. Dus dat men dus af importi de tutoria. Ik ga je bijna dat is recht. Ik kan me bedoel, ik president, you know, verantwoordelijke van regering. Je begrijpt dat van moment. En voor waar is analyse doen van Condé. Nee, je trekt wat aan die man doet ook.
Am de gek toch? Dus maar ja, Samuel zo hier dat je nou wanse, advocaat voor ex-president dat je anogi man de opdracht voor de zo'n zani, voor de zo'n woko, maar natuurlijk kan man kiezen money. Dus maar ja opdracht. En dat is advocaat voor Mazaram Samu, beweer dat je eigenlijk opdracht komt van ex-president. Dus nu, atoli na bijna kijk, zit ik sama ele gitaar. Ja, dat is een vraag die ik kan stellen. Sama na sama ele gitaar. Isabi. Natuurlijk kan verschillende verklaringen potja tafa tapu de ondo sukwe duete. Isabi. En de holien ex-president masa bout enzovoort dat ik bala maluku. Amaya taki zo. Imberikan directeur voor SPSB CV de soort man. Leta iya mata kilu kwa maya taki zo, Ramsamu taki zo. Maar ja, amai dia se fa verhaal. Neem ik adati ondo su kwa nya fase ja ondo su kudete. Fude ye alama fini sayu taki sayu dua nga sayu no do. En later, nou natuurlijk, asak mu govesi rechter voor rechter beslist daarover. Terima kaba meke ala de dossier ala zani se kapoti. I begrijpt. Dus dat no na spampisi en atolia, maar let je geval bij dat je altijd dat je atoli voor SPSB, atoli de, ono denk je einde de inzicht dit. En natuurlijk kan je tabala in CV. Ik heb bijvoorbeeld een onderdeel de pen, ik had taki de man be gona a terrein of a project, a bouwproject voor Hooghart Open. Je begrijpt? Dus hier SPSB is dat niet. Maar hier nesi jape eigenlijk hier kataki. Die de man boko, die de man los op. Want bij is het te ado tena ex-president ja. Dat we mag bibi gerust dat je na CC sani pasa SPSB. En natuurlijk wat voor die krumos toch wat kanto. Maar dat je eigenlijk au gede amabi atosi de toshen kwa fesi fu wansani ma mozani de isabi ne pa de na mozani de da chama beta ki eigenlijk kan je wan fu dingen maar ahi set awa hi gang bena kata ke van mai taki na stra chawa hi gang be de baka hi toli en kan er langzamerhand woko achter zijn gang of sma de leden van gang. Because after we ne kai en dat schoot we doen verhoor. Is hier ook maar de ba arkika. En als dan in een hier netwerk eigenlijk als we kan zeggen. Maar natuurlijk voor nu de ba arkia ex-president uno sabia va de nodig voor de kayama kombaka bika no de jeva manse. Dan berichten de mau go baka voor poti de verklaring naast elkaar voor luku en waar nodig pepiki verduidelijken de van no jo kaya man baka kande of kan de taza maar kwa in die beeld ook toe die de mamuye maar zo de no taki dat de ja ex-president ook toe en ja zaak voor SPSB sane aandeel sane rol aki opdracht no gi opdracht be sabi isabi ala de sande Jo fini yene en ik van taigi die de verhoren man aan 10 minuten aan een kwartier waar je aan voor de ondervraag ex-president. Isabi natuurlijk kan man je verklaring en de verklaring ding mee. Go van uit dat je man tekenen op. Isabi en natuurlijk advocaat masaka na itaki. Ik heb va in Luquatori dan de noshi masa bouder ze ex-president ik verdachte en ja zaak ja dat die na firi fukan hai maar eva ook kosovara dat die aondo sukumu zoyete maar teke no Ramsamu de man pochama in die vrijheid de beholia mawa hi pisting maar jij in die vrijheid no en voor onderzoek godo eigenlijk hier kataki voor je zaak ogodo bakata patafa voor rechter. En wie allemaal nog mee worden genomen,
ano duidelijk. Ano kabau no sabete. Bika ik van te voor onderzoek. Maar gimi belangrijk no. Ik heb van sa boter zei taki. Ano giramsta mo opdracht zeker. Te go aba country risks analyse. Ja. Die no sama ja opdracht dan. Maar dan ze advocaat voor Mazaram Samo eigenlijk hij zijn speelt dat je naar boter ze die opdracht komen doen. Maar we zullen zien en we zullen dat horen in de toekomst. Hoe moet rondaf met jou losnel? We lezen want toe berichten even pap. Ja. Let's see. De regering moet inventief zijn, we hebben geen geduld meer. Nou, if je want boos aan die bala. Ik kies ook geduld te hebben voor de termijn, zo. Maar eigenlijk goedemiddag, overheid. Ik kijk deze sama frontliners, maar dat sang ere a COVID toelagen voor dem pai de sama. Etanga gi a regering voor stort. En giding. Soms na baka tumo fosi den e stort en plus den e kotja in bij. Ja, dus dat me vinden en aan de zande met aki. Je weet dat is maar ik op de liga spel, dus maar naar frontlinie mensen. Deze maar a frontlinie mensen. Dan, hoe me behandeld ben al zodanig, ik heb sama die ego aina branding geven. Maar ik mi wani chai wan zaak voor mij onder Yukin Taki programma ba. Nou waar ik zaak. Indien vinden plaats in juni 2009, vonnisvel 9 oktober 2019. Luko langa zaak duurbare. No avonos voor kisha ini mi ana bijna 2 jaar kaba mi apoi kishen. Mi actie anak vaak kan gi al toria limi ba. Zolang we avonos no kwa ini ana. Dat is wel even vreemd. Ik bedoel, avonos spreek uit van qua tap schrift mooi netjes. Dat duurt niet zo lang toch? Dus oké, mijn mantai die no tapapesia zo toepassing waka, want even van ons spreken daarvan ons moet contact schrijven iemand die duidelijk fini sana dingen en ik denk dat het zo lang moet duren 2 jaar langer 4 van ons contact schrijven. Dat lijkt me wel gek. Maar dan bag die atu so dame lobby te ama egen fonfon, daar mo lobby ama. Ai dat was sabi mo. E atu den bai teke laia sola. Ye wa ko poti me un problema. Ika de sola so mai aligiki dagi to de aligi bagi. Uno kai de tawa bai teke. Ade man ego lobby de sola o man. Ade sana mai lobby de sola o man. Goedemiddag meneer Gili. Bepaalde vrouwen gaan naar plaatsen die niet goed zijn om die mannen te houden voor zichzelf, zo'n bepaalde probleem ontstaat. Het liefst mama. Oh, je bedoelt de guabo no man zo voor teken man. Nee, de zijn er nog boem. Je bedoelt van man lobby daar, man lobby toch. Maar van man lobby dan, je guabo no man voor zo toe zaman, zij je go doen voor man lobby. Ik bedoel na probleem je go zoeken toch. Alibina na zo lauw man, ik praat uit ervaring. Ye uno so asai biga ano ali binanga so la uma wai e baite ke udenti me ye de tori una afko due ka de uma fashanda wa aumenta uma ya mieta ki de se via baite ke merah bagli vanaf school begin at 9 uur den picking kon asko aini benanant. Maar zij dit teken 9 uur. Oké, dit is in een voice bericht. Gaan we later beluisteren. Merah bagli van view. Cool. Voice bericht. Waar ik later. Over bagli. Alla sama sabitaki attentanga januari de picking ago asko. Schoolbus money. Na alla sama ewo kalanti taki. Deze 2 wakti. Dat ik kies monya montabu. Oké, dus nou daar zijn we niet voor zijn bestemd.
ABOP is een Surinaamse partij, geen binnenlandse partij. Goedemiddag Bangli, je programma is geweldig, maar probeer bellers niet de kans te geven om te praten over Saramakaners, Maturuariërs of Aukaners. Niet vergeten dat er ook enkele NDP'ers zijn in het dorp Guyaba. Dus zij gaan sowieso mensen aanzetten om te protesteren, terwijl dat ding helemaal duidelijk is. Nou, ik begrijp Sasa, maar jij bedoelt. Maar natuurlijk, je mag taki, ik sama kazama, je mag taki, maar natuurlijk, ik heb vast maar taki, wie nou man, buskon is maar, nou wie zie me komen door kotika of weet ik veel, maar ik voel me ook Saramakaner. Meer vier, mi zeven ik heb paar makazama toe, dus op zich dat een probleem, maar natuurlijk, ik heb vast maar taki. Nou, kozi no asani taki kotika sama tanso, die zie dat, no. Dus dat begrijp ik. Menke u probeer voor opbouskones maar aan, dus maar voor moest begrijpen wansani, en alles sama oma feti vendelanti ook, want no alles maar eis stani voor abo. Menke u gi arregering a kans voor zit stani, alles maar sabi a olosa NDP liep naar baka. Oké. Wisi was die one taki, je bent er niets nuttig. Oké. Bagli, fout do STVS no dia wanika, we dede, we normaal volg associé. Inderdaad, awanzak die wetan bespreking, tenminste dat leidde het bespreking aan STVS, want inderdaad, dat is niet, het duurt een tijdje kaba. En oani taki ding sama moment volg de uitzending van Sociaal. Oké, ik denk wel, ja, want we zijn overal over 3. Ja. Zo. Oh, stop. Middag Bagli Barca fi Olasi Tide standaard. Sam. Boy man. Barca on day. Mijn kimi, ik kan mij eens komen moffen. Dus inosia wini di Barca wini Sevilla weekend di pasa. Herhalen wokizi. Barca Olasi. Nooit die Barca ne Olasi. Kateke hij dai duku. Tire wo kojengi Sevilla. Tire na varekae. Copa del Rey. Ja toch? Barca Sevilla 5 uur. Meke mi go. Luko ap jamaya kotega Barca de Olasi saya. Ko ala mi neki. Na Barca na Olasi. É sandena. O desejo esteve aqui usando. Tire Barca o abifu clara feit. Frankie de Jong Messi de. Isabi. Dus une weli wede. Sevilla o papa Sevilla por snel. Is de misabi zijn de amaya wa sikra amaya wa Madrid man. Alles nooit aan elkaar zijn als ja. Die Madrid missie flash is de. Ja, maar ook zijn het aki Barca Olasi. Hey, de ernstig is de bijna Madrid Olasi. Nou is dat bij de of a Monday. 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 Ape jabe wan lucky pay. Only Jimmy. Hey, lucky pay na te wini kan de wisi winya ino se fa na lucky a wini ta wini. So to lucky. Barca di coaching gide ma bam de. Ano twin no la pay go pay. On di lucky. We tire la de ma herhalen baka so ita gide ma wini de ma baka. Ja, goed mensen, was right af aqui voor tide. Apo amo isuti bakan nago mo fawe tide neti 8:30
Wabi Gongo Sabota TV 8.5. Ja, en tama en of you herhalen van programma op TV. En tama wan you dat we daar zo elkaar presenteren wan nieuw aflevering voor Kintaki. Já sabe perder tudo, já sabe perder bacade. Kintaki angabagi. No. Perder tudo, perder bacade. A Kintaki dei kataki direct era. Dat water is toch essentieel? Bagi di dia so baka anga Kintaki. Economo pouco. It's nonsense.